Mooi fort, mijn Mats. Sinds 88 is de partij, hebben ze dat de Eimer PC-naam. En daar hebben we een koets en alles eigenlijk. Is de ding die dus die Frans het hak had, die hebben wij hier in Eimek. We hebben aardig wat jeugd, we hebben meestal rond de 40 jeugdkeerters. Verdeeld op verschillende categorieën. En we hebben van de middag hebben we dan de senioren en de dames. En bij de senioren ben er 8 parturen en bij de dames ben er zo'n parturen. Dat is een hele mooie opgave. De jeugd, hè? De jeugd doet het hier in Arnhem. Geweldig goed ze hier al hier sportief zijn dan. En dat zie je nou wel. Ik ben net niet eens echt een goede keerster. Ik vind het al leuk. En ja, wat mag ik verder van zeggen? Ik vind het mooi. En Joen hebben we nog een artiest. Die komt Joen nog optreden. En het is echt wel op een manier zoals we het altijd dingen gaan.